Het doel van de alcoholcontrole is, we laten zoveel mogelijk automobilisten blazen om bestuurders bewust te maken van alcoholcontroles die er gehouden worden. En we hopen dat op deze manier het aantal rijders onder invloed zal afnemen. Meer dan 20 politiemensen doen mij aan deze grote controle die het één keer in de mannen houden wordt. Ze zieken hier het strategische plakken uit in de zuidwesthoeken van Friesland, met name in Snits en Bolzert. De feestweken komen eraan, de politie is extra alert. Wat had ik te maken natuurlijk met de tijd van het hier. Mensen gaan het hele jaar hard werken. Protte mensen die vrij binnen op dit moment. En ja, toch er even van genieten gaan. Kerstborrels erbij. En ja, dat levert natuurlijk toch wel op dat er wat meer alcohol gebruikt wordt. En misschien ook vaak het risico dat men gauwer met alcohol achter het stuur staat. Op de Bolzerterdiek in Snits wordt elke niet aanhouden. Het is betiert in de joen. Drankrieters binnen er nog net. Druk is het wol. Er wordt dan ook een soort blaast. Blazen, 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 blazen. Ja, Anneliese? Ik vind het eigenlijk wel goed. Zij helpen wel de mensen uit het verkeer die het er eigenlijk net jaren misschien. Dus dat, ja, ik vind het wel wat vaker misschien. Blazen, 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 doorblazen. Ja. Anneliese? Het is pas, dus dikke nou de... Oké, ja, dat wordt vaker. Hoe is mijn alcohol en het verkeer? Nou, ik ben wel eens sloep ik tussen terug. Ik denk, nou, het is wel goed, ik kom wel goed thuis. Alle mannen worden er in Friesland staan 130 automobilisten met de volle drank op pakt. Ze binnen nevens de politie een gevaar op het dik. Een kwart van alle verkeersdieren vallen terug bestuurders die geen maat horen kennen. Het verhaal is dat men mooi alcohol op het stuur, achter het stuur, dat men overmoedig begint te worden. En denkt van, het kan wel even wat meer leiden. En dat stukje bewustwording is er op dit moment net. En daar proberen we door deze campagne dus meer licht op te leggen. De politie controleerde uiteindelijk haast 1000 automobilisten. 9 bestuurders hier te volle dronken en 2 daarvan zo volle dat ze het rijbewijs inleveren moesten. U krijgt een waarschuwing voor de ramen.